Dit is een nieuwe. The Good Part. Dit is een liedje nu van mij, maar dat is niet nog een meubel. Zo. Als ik daar eens onderkom, dan wil ik zeker daar is sneuvel. Die mensen is nog 19, ze is zo lelijk wie de nacht en ziet er uit 407. Verdomme, ja. Let op, al die slakke klitsjes aan en alles eentje onder nemen. Oh mama, ja la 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 la. Oh mama, ja la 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 la. Net zo liefst het overstap en toen kwam er weer op tegen. Hey, hey. Zie dan wat men denkt, nee, ze is niet echt verlegen. Zie zegt jongens, kom eens heen, gaat je met mij met en gaan we daar gaan drinken, breng me toes. Zo niet meer doen, nee. 40 gouden kloeten op die uurdag in de gekkenhoes. Oh mama, ja la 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 la. Oh mama, ja la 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 la. Dus nu gewoon van stap in een café op de hoek. Als u kan met noedels. Maar wie ziet toen binnenkant tegen veren in de boom. Zie kan makkelijk op een jaar weer raakte in paniek. En het zweert dan morgen zoet. Dat is maar in een nootjaak en we komen niet meer goed. Oh,